Yo mensen, leuk dat je kijkt, ik ben Messi, oftewel Fortsplays. En nice dat je eindelijk weer kijkt naar een nieuwe aflevering op mijn kanaal. Het was een tijdje geleden, maar dat komt omdat ik mijn computer aan het uppen was. Vandaag moest ik alle programma's weer opnieuw installeren. En nu ben ik eindelijk weer terug. Nu kunnen we eindelijk weer op gaan nemen, video editen, alles. Dus, moet je het nou leuk vinden dat ik weer terug ben, doe dan zeker een blauw duimpje omhoog. En laat een reactie achter dat je het super tof vindt. En er komt ook de. Ik weet niet of dezelfde dag als deze. Wanneer deze video wordt geüpload. Maar dat weet ik denk niet. Maar het kan altijd dus. En dat is in ieder geval van een vriend van mij die gaat World of Tanks doen. Dus steun hem ook enorm daarin. Het zijn zijn eerste video's. Dus ik dacht, ik geef hem een kansje. En misschien kan hij later ook nog zelf een YouTube kanaal beginnen. Dus we gaan verder met het spel. En wat voor spel is het? Het is Zoo Tycoon 2 met mods natuurlijk, want ik heb heel veel mods. Want ik hou niet van mensen. Ik hou niet van dieren die zeiken. ja, want in dit spel is een beetje de dierenachtige shit en alles een beetje verneukt. Maar goed, we hebben een heel hoop mods en ook om het mooi te maken. Dus dat gaan we ook zeker doen. En dit is onze hele map. Heel dit. Dit, zoals je ziet, zijn allemaal bergen. We zitten best wel in een bergachtige landschap. Maar dat kunnen we altijd nog aanpassen, dus vandaar. En ik heb hier een nieuw pad. En dat gaan we meteen even helemaal zo doortrekken. Yeah. Ik vind het pad wel mooi. Past er goed bij. En ik denk dat wij sowieso alle paden 2 breed moeten maken. Dat is sowieso, denk ik. Ik hoop dat het even lang is. Ik sowieso niet. 60 euro. Nou, eentje langer. Okay. En ik denk dat wij dan hier ook 2 gaan doen. En je kunt voor alles naam achterlaten in de reacties die jou leuk lijken. Dus wil jij nou een dier naar jou genoemd worden? Of wil je nou een park intree naam verzinnen? Dat kan allemaal. Laat het gewoon achter in de reacties met een leuke comment er natuurlijk bij. En dan ga ik sowieso jou misschien wel pakken als naam, als dier of als park ingang. En bij park ingang moet je wel een leuke park ingang bedenken. Ik heb de hik, joh. En ja, dan zou ik zeggen veel plezier met de hele serie. En dan gaan we maar eens snel beginnen waar ik eigenlijk stiekem al aan het doen ben. En dat is dat ik hier al een soort verblijf aan het maken ben. Oh, dus sorry daarvoor, maar het is mijn park. Of, waarom zeg ik soms het hele park? Het is niet eens een park. Ja, het is wel een park. Oké, het is een park. Maar het is een dierenpark. En ik zie allemaal vogels voorbij vliegen. ja, we doen deze dadelijk nog wel veranderen. Maar dat is even om het hek te zien, zeg maar. Het hekwerk. Dus vandaar. Dus hier komen 2 dieren in te zitten. Denk ik. Ja. Dat kan op zich wel. En ik denk dat wij kunnen beginnen met... Wat zijn dit? Ah, dit zijn wel hele leuke dieren. En het is ook, zeg maar, hoe je moet werken in een dierentuin is... Je moet de minst interessante op het begin doen en de interessante op het laatst bijna. Vandaar krijg je dat mensen door heel je park gaan lopen. En dus heel veel te zien komen en... Dan bouw je eigenlijk niet voor niks. Dus als je bijvoorbeeld de leeuwen, die komen best wel veel mensen voor. Als je die op het begin zet, dan heeft het gewoon vrijwel geen zin, want dan gaan ze meteen weg. Dus vandaar. En weet je wat ook vet is aan deze game? Oh, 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 oh. First person walking. Oh my god. En dit is wel een leuk henkie. Een leuk henkie, ja. En ik denk dat wij om de aflevering later, dat wij dan... bijvoorbeeld 1 dierenhok maken of zo. Dat lijkt me wel grappig.
Een leuk balletje erin. Een paar van deze balletjes. Een hok hebben ze nog. What the fuck zijn dat? Ik zet er gewoon 3 neer voor de gezelligheid. Voor twee mannetjes. Nee, twee. Oh, twee vrouwtjes en 1 mannetje. Want als je 2 mannetjes hebt en 1 vrouwtje, maar dan gaan ze ruzie maken. Dus dat wil je niet hebben. We zetten alleen maar even plant en. Plant en stenen. Dan kunnen we de rest zelf doen. Nou, stenen heeft hij niet neergezet, dus die zetten we zelf maar neer. Hè? Jongen, jongen, jongen. Zo, een beetje bij dit, zodat je dit een beetje, goed neerzet. Okay, dan hier nog een leuk rotspartijtje zo. Nou, planten. We hebben er genoeg. We hebben er natuurlijk veel goed gedownload. Dus die gaan we dan ook zeker gebruiken. Ah, ja, soms als ik te snel plaats, dan zegt hij van binnen de muren van de dierentuin. Ik weet ook niet waarom. Maar goed, hè, we gewoon ermee leven en dan is het wel goed. Wat bomen, want die zijn altijd wel leuk. Kijk, hier kan een boom en hier kan een boompie en daar kan een boompie. Waarom kan daar geen boompie? Wat zit daar nou weer in de weg? Niks. Fijn. Waarom kan ik hier geen boom plaatsen? Wat is dat voor een onzin? Oh, en die kan ik wel plaatsen dan. Ja, maar jemig. Oh, die kan ik ook plaatsen. Dan doe ik deze weg. Zo. En we moeten natuurlijk ook een ingang hebben voor de dierenverzorgers, waar je ook een naam kan voor verzinnen. Dus ja, zeker doen zou ik zeggen. En dan heb je altijd wel een eigen plekje in de dierentuin, zou ik maar zeggen. En ik heb ook gehoord, of ja, gehoord van iemand een keer, dat je eten en zo onder de plantjes moet plaatsen, omdat het natuurlijk ook weer ook realistisch eruit ziet. Dus dat is ook weer een voordeel. Dus dat doen we gelijk ook. Ik denk dat we deze hier kunnen neerplaatsen. Ook al gaan ze dadelijk denk ik weer zeiken, maar dat maakt niet uit. Oké, en tijd voor ons eerste diertje. We hebben 2 vrouwtjes en een mannetje. En natuurlijk ook een dierenverzorger. Zo, we hebben dit keer een vrouw. En dan gaan we eens even kijken. Dit is ons eerste. Even allemaal schoonmaken. Oh, we kunnen. Oh, yo. We kunnen ook met een bal spelen. Vangen. Oh, ik pak die bal mee. Dit is gewoon een speeltuin op zich, man. Oeh, ik dacht even die gaat er overheen. Maar goed, dat was niet. Wow, ik heb een eekhoorn gespot, jongens. Kijk eens. Zo, ik heb een eekhoorn. Nou, het is geweldig. Oh, ik heb ongeluk een foto gemaakt. Nou, maakt niet uit. Ja, wacht, hoe moeten we terug? Oh, zo. Oké. Okay. En dan gaan we hier ook nog een pretpark. Jemig, stop. Dan gaan we hier ook een hok maken. En ik denk dat daar flamingo's. Flamingo's zijn altijd wel chill, altijd wel relaxed. Dus flamingo's. En ik denk dat we dan zo'n hok ding kunnen plaatsen. Het zijn maar flamingo's, hè. Zo, en die hebben ook een beetje moeras nodig. Dus wat doen we? We doen een klein beetje soms van die inkaping en zo. Ik denk dat ik daar als laatste moest doen. Ja, daar moest ik dus als laatste doen. Fijn dat ik er nu ook achter kom. Echt heel fijn. Zo, en dan doen we hier ook eentje. Dan doen we hier een hele kleintje zo. Oh, dat kan niet kleiner als dit. Nou, maakt niet uit. Plaatsen we daar die boompje terug. En daar hier plaatsen we ook weer een grote boompie. Dit is een too huge as boom. Dus dan plaatsen we deze voor instef.
Nee. Ja, deze. Die moeten we overal plaatsen, want dat is wel het leukste wat er bestaat. Gewoon. Oké, rocks. Die doen we wel een beetje hier weer. Tadaa. En ik heb al heel lang Zoo Tycoon gespeeld, dus ik weet wel echt heel goed hoe alles werkt. Dus natuurlijk kan je wat tips achterlaten, dat zal altijd wel goed zijn, denk ik. En dat is sowieso wel lief eigenlijk, als je hints erachterlaat natuurlijk, hè. Hints of andere shit wat je wilt kwijt wilt, zeg maar. Dus mocht ik iets verkeerd doen, zou zeggen dan zeker te weten. En dan ben ik natuurlijk ook hartstikke blij. Natuurlijk een zookeeper erin, waar je ook alweer een naam kan voor verzinnen. Dan pakken we de flamingo en dan doen we één mannetje en twee vrouwtjes flamingo's. Kijk, en die doen we dan ook weer schoonmaken. Dat moet altijd. En zo ziet ons moerasverblijf eruit. En we kunnen natuurlijk ook onder water later. Als we diep water hebben dan. Kan ik onder water? Nee, ik kan niet onder water. Maar goed, dit zijn onze flamingo's. En ik zou ook soms wel eens wat speed doen natuurlijk. Dat maakt het altijd wel leuk als je wat variatie erin krijgt, zeg maar. Dat je niet de hele tijd naar mij luistert. Ja, ik ga er wel overheen praten dan natuurlijk wel, maar Oké, anders weten jullie nog niet wat ik aan het doen ben. Dus donatieboxen. Je moet de gasten altijd hebben, anders gaan ze heel erg lekker zeiken. En dat willen wij natuurlijk ook niet. Dan plaatsen wij een leuk prullenbankje. Een prullenbankje. En natuurlijk een ander prullenbakje erlangs. Zo, en we kunnen ook wat bankjes plaatsen natuurlijk. Want dat is altijd wel leuk. Bankje 1. Bankje 2. En die plaatsen we hier ook. Bankje 1 en bankie 2. Misschien kunnen we daar een lantaarn in plaatsen. Kijk eens aan een lantaarnpaal. Alsjeblieft 1. En alsjeblieft 2. Dan kunnen we hier kunnen we dan kaarten doen. Hoe ons park eruit ziet, zeg maar. Dat is wel leuk. Dan kunnen wij hier iets in het midden kunnen wij ook maken. Maar wat? Dit is te groot. Dit is ook te groot. Veel te groot. Allemaal veel te groot. Dit ook wel, denk ik. Wat kunnen we daar plaatsen? Hier een vulkaan. Een geyser. Oeh, deze is wel grappig. Deze is wel grappig. Die plaatsen we hier zo. Ja, kom. Die moeten we plaatsen, hè. Jezus, loopt er weer een flamingo in de weg. Dan plaats hem hier. Nee, ik wil hem echt hier hebben. Hier. Loop weg. Kst. Kst. Ga weg. Oké, dat ding dat loopt gewoon door een plant. Of door een steen heen. Fijn ook. Oh, als je zo doet, dan zie je die vleermuisje erin. Maar we doen zo. Die planten die mogen een beetje opschuiven. Zo. Geen idee wat dat doet, maar het is leuk. En dit is een mooi vogel. Dan kunnen we nog hier een paar van die deze neerplaatsen. En die plaatsen we hier. Heel sneaky, hè? Heel sneaky. Oké. Wat hebben we hier? Vervoer. Nee, dat hoeft nog niet. Wat is dit? Oh, dat is een heel groot ding. Fijn. Ja, wc's hebben we natuurlijk ook nodig. Dus die kunnen we hier... Oh, dat is naaiend. Waarom zou dat niet kunnen? Jongen, jongen, jongen. Ja, ik denk dat we dan hier kunnen we... ook wel iets doen. Misschien kunnen we ook met bogen werken. Dat je een bepaalde boog gaat en daar ga je dan in. Dus wat, for example, waarom ga ik steeds Engels plaatsen? Ik weet niet, ik heb vandaag Engels gehad en ik zit voor de hele tijd Engels te praten. Ik weet het ook niet, jongens, sorry. misschien kunnen we hier
Nee, wacht. Ik moet even kijken naar de dieren. Want we hebben veel vissen. Maar hebben wij ook. Niet echt vogels, hè? Nee. Maar ik heb wel een heel vet idee. Oké, dat gaan we in de volgende aflevering maken. Mijn vet idee. En dat doe ik natuurlijk met een speedbuild, zodat jullie ook goed mee kunnen genieten. Dus. Dan zou ik even alvast het park openen, zodat jullie een beetje wat mensen zien. En dan zou ik zeggen, vinden jullie deze serie nou leuk? Laat het dan zeker achter in de reacties. Met een blauw duimpje omhoog. Laat ook zeker achter of je. What the fuck gebeurt daar? Dat is wel creepy. Laat dan ook zeker achter in de reacties of je een dier wilt zijn of een verzorger. En natuurlijk een naam. Je kunt bijvoorbeeld doen verzorger, dier of ingang. Of nadat ik de ingang heb gekozen, kan het natuurlijk niet, maar dier en verzorger wel. Dubbele punt en dan je een naam die je dan wilt voor de dier of voor de verzorger of voor het pretpark, wow, voor de dierentuin ingang. En dan misschien een puntje of zo en dan een leuke reactie erachter nog. Dan heb je meer kans om gekozen te worden vandaar. Dus verzin iets in de reacties en dan zou ik zeggen tot de volgende keer en laters. Peace. I'm out.